Nederland gaat deze wedstrijd winnen. Wie moet er zien aan? Ze moeten winnen. De bal is rond en je wil al die graag winnen. Winnen ze net de vlakje bloeien. Westerings. Witte het wel. Het Holland! Hey! Nou ja, toen ze begonnen, toen vonden de eerste zomer skaat Simon er alleen in. Nou, toen dacht ik van, nou, dat wordt het, hè. Ja. Maar ja, toen later, toen kwamen die orden weer meer in actie. Maar ja, ik vond die scheidsrechter weer meer voor Engeland als voor Nederland. Ja, hoe zoen jou de scheidsrechter omschreeuwen? Nou, die gingen eruit, maar die gingen hem ook al skarsen. Ze gingen hem nooit skorsen maken. Want die strafschop die hielden net. Dat wie niet zo. Ik heb juist de jongen na de wedstrijd haar Koeman nog even zien. Nou jongen, die hier een holle als een onweersbui. Verschrikkelijk. Maar in elk geval, maar die weet er lang net mis. Ja, dat weet je er al. De Engelsen winnen sterker, ja. Zo de Engelsen die winnen niet volle meer aan de bal. Nederland die was zijn best. Die jongens ja geweldig hun best in, dat jouwt niet. Maar ze konden Engeland net hebben. Direct in het begin al net. En toen de eerste goal viel, nou, toen winnen ze het was er alles in. Ik ben wel blij, en alle jij wel denk ik, dat we de hele finale hebben. Hè? We zijn een hele eenkom. Voor zo'n clubje ben we een hele eenkom. Ja, binnen we wel grutsk op oranje? Ja, jawel, want ik ben wel heel blij dat ze de hele finale halen. Dat ze straf weer kan binnen, want dat hier eerst ik net zetten, zo. Ik ben grutsk op ons jongens. Ja, die hebben geweldig hun best in. En Koeman en ik. Daar ben ik trots op. Ik meen dat man wel.